Goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden, bezoekers in ons midden. Mogen de Heer ons zegenen als we samen dit gedeelte vanuit Gods woord bekijken. 2 Koningen, hoofdstuk 6. Ik wil vanmorgen met een vraag beginnen. Wie wil veilig voelen? En het antwoord uiteraard is vrijwel iedereen. Maar er komt een andere vraag bij wat meer bepalend is. Waar gaan mensen dat zoeken? Dat is de vraag en vaak op de verkeerde manier. Nu, er is ook nog een element hier in de zaak veiligheid. Tegen wat? Of bescherming van iets, van wat? Van geweld, van inbraak, van diefstal, van ziekte. Wel, er zijn dan verschillende antwoorden die aan bod komen. Dat is logisch. Als iemand denkt aan beveiliging tegen inbraak, dan kunnen wij allerlei maatregelen nemen. Allerlei slotten en bescherming van onze deuren en ramen, van huis en van onze auto's nemen, enzovoort. Maar natuurlijk, het is geen echte bescherming als je steeds bezorgd daarover bent. Er zijn beveiligingsbedrijven, ze geven de mogelijkheid, je kunt zelf vanaf een of andere toestel, je telefoon of tablet, je kunt op je huis letten als je ergens weg bent met vakantie. Maar welke zin heeft dat als je dan uit bezorgdheid, je bent weg met vakantie en om de half uur wil je even gaan checken hoe is het alles thuis? In de living of in de tuin of waar dan ook. Als je bezorgd blijft, welke zin heeft dat? Dan een heel verdrietig verhaal dat ik onlangs hoorde bij een online seminar. Het ging om een schoolklas, 25 mensen in totaal. Al de meisjes in die schoolklas werden op een of andere manier door de jongens gepest. Vragen over, ze wilden naakte foto's krijgen van de meisjes. En de meisjes natuurlijk, ze werden bang van en ze vonden dat lastig. En hoe kunnen we hier veilig voelen? Nu een heel verdrietig antwoord daarop. Al die meisjes in die klas hebben een vraag ingediend om van geslacht te veranderen. Dat is eigenlijk geen oplossing, maar zo zagen ze dat toen als de oplossing. Nu wat ik wil even zeggen vanmorgen is dat de Heere zijn volk omringt. Hij geeft de beste bescherming die er is. En meer dan dat. Hij is de beste bescherming. Hij zelf. Hij geeft de beste bescherming, dat wel, hij geeft het. Maar hij is het. En we zien een voorbeeld daarvan hier in 2 Koningen hoofdstuk 6. Om even een beetje achtergrond hier te geven. De koning van Syrië heeft gekozen om een invasie te lanceren tegen Israël. Het was zijn plan, zijn strategie om korte invasies te doen, om klein stukjes land af te pakken, stuk per stuk. En we lezen dan in vers 8, 2 Koningen 6, dat de koning heeft gezegd heeft, mijn legerkamp moet op die en die plaats zijn, dat moeten wij innemen, daar wil ik een gedeelte van mijn leger stationeren. Maar iedere keer werden zijn plannen gedwarsboomd. De man Gods, dat is Elisa, stuurde boden naar de koning van Israël, dus vijand van de koning van Syrië. En wat vertelde Elisa aan de koning van Israël? Wees op uw hoede dat u niet langs die plaats trekt, want de Syriërs
zijn daar neergestreken. Daarom stuurde de koning van Israël een boodschap naar de plaats die de man Gods hem gezegd had, en waarvoor deze hem had gewaarschuwd, zodat men daar op zijn hoede was. Dat gebeurde niet 1 of 2 maal en de koning van Syrië, hij begon te beseffen, er is iets aan de hand hier. Wat ligt hier daarachter? Waarom kom ik niet vooruit met mijn plannen? Nu, Elise was intussen heel bekend ook buiten Israël, omdat hij ook een Syrië genezen had. Naaman. Daarover lezen we in 2 Koningen, hoofdstuk 4 en 5. De bekendheid van Elise, dat hij van God speciale krachten gekregen had als profeet, dat was ook onder de Syriërs bekend. De koning van Syrië, hij riep het volk samen en zijn leger. Innerlijk verbolgen lezen wij in vers 11 over deze zaak. En hij riep hen bij, ja, wie is hier de spion? Wie is het die aan Israël vertelt al onze plannen? Wel, er was geen spion in de kamp. Er was geen verrader in de kamp, dat dacht hij. Het was gewoon Elise wist de dingen die de Heer aan hem getoond had, ook over de plannen van de koning van Syrië. En hij vertelde dat aan de koning van Israël. En dus werden de plannen van de Syriërs gedwarsboomd. Er zit een stukje ironie in vers 12. Het antwoord van een van de dienaren van de koning van Syrië. Zeg, nee, mijn heer koning, zo is dat niet. Er zijn geen spionnen hier in de kamp, geen verraders. Maar Elise, de profeet die in Israël is, maakt de koning van Israël de woorden bekend die u in uw slaapkamer spreekt. Met andere woorden, hij weet alles over u. En waar nodig vertelt hij dat door? Dat is wat aan de hand. Dus dat betekende dat er een verandering van strategie nodig was van de koning van Syrië. Oké, ik zie deze Elise moeten we eerst pakken. Anders raken we nergens vooruit. En het is op dat punt dat de tekst die broeder Willy voor ons voorgelezen heeft, dat begint bij vers 14. Toen stuurde hij, dat wil zeggen de koning van Syrië, stuurde hij daar paarden en strijdwagens heen en een grote leger. Eigenlijk dwars. Waarom? Wel, als Elise alles wist wat de koning van Syrië deed, zelfs tot in zijn slaapkamer, is het niet zo dat Elise wist vast en zeker wat ging gebeuren. Hij wist wat de koning van Syrië ging doen. Maar de koning van Syrië, hij deed het toch. En dat was de nieuwe strategie dan van de koning van Syrië. Laat ons Elise gevangen nemen of zelfs uitschakelen. Dan kunnen wij verder vooruit. Maar wat wil ik vertellen vanuit deze tekst van de Heer omringt zijn volk. Hij beschermt zijn volk, hij geeft bescherming. Hij zelf is de bescherming. En dat zien wij. Nu eerst een paar woorden over de vijand. En ik heb het hier over dan de Syriërs in dit geval. De koning van Syrië was de vijand van de koning van Israël. Israël hier betekent de 10 stammen in het noorden. Na de tijd van koning Salomo kwam een splitsing in het land Israël. 2 stammen, die van Juda en Benjamin, zijn trouw gebleven aan koning Rehoboam. 10 stammen zijn afgescheiden. Zij hebben een vroegere dienstknecht van koning Salomo genoemd als koning Jerobeam. En Jerobeam
Dus hij werd koning van die 10 stammen. Die 10 stammen, ze hebben ook Samaria gemaakt als hun hoofdstad. Ik kom straks terug tot dat punt. Samaria wordt hier genoemd in deze tekst. Terwijl Juda en Benjamin, ze hebben Jeruzalem behouden als hun hoofdstad. Nou ja, het was in de tijd van die splitsing. Israël hier betekent de 10 stammen in het noorden. En de koning van Syrië wilde land veroveren door middel van snelle invasies. Hij besefte dat hij Elise moest vangen. Ik heb het al verteld, een onverstandige plan als we denken aan de macht die God aan Elise gegeven had. Maar hij deed het toch. Onverstandig, maar hij deed het. Hij probeerde het, tenminste. En dat was de vijand. Stuurde hij daar paarden en strijdwagens heen en een groot leger die kwamen 's nachts en omsingelden de stad van Dothan. Ongeveer 16 kilometer noorden van Samaria. Heel strategisch ook, het lag op een grote heuvel. Het betekende vanuit die stad kon je heel ver zien en al de grote invalswegen, noord naar zuid en oost naar het westen. Dus een heel strategische plaats, een heel belangrijke plaats. Dus daarom wilde hij die stad ook innemen. En ze deden het 's nachts. Ze dachten, nou ja, zo worden we niet gezien of ontdekt en we kunnen hen verrassen, misschien. Wel, dat was misschien zo doorgedacht. Maar toch was de Heer hen altijd voor. En Elise wist wat ging gebeuren, steeds. De christenen staan ook in een geestelijke strijd. Met 2 uitwendige vijanden en 1 inwendige vijand. Nu, de 2 uitwendige vijanden, dat zijn de Satan of de duivel, een gevallene engel, de hoofd van de gevallene engelen. En dan de wereld die de Satan volgt. Dat wil zeggen, de ganse wereld ligt aan de macht van de boze, schrijft de apostel Johannes in een van zijn brieven. Dus de wereld, dat wil zeggen de gevallene wereld, die zijn de 2 uitwendige vijanden van de christenen. De derde vijand is inwendig. Dat klinkt een beetje vreemd, een beetje ingewikkeld. Maar iemand die tot geloof komt, die maakt de ervaring mee dat hij in feite 2 naturen heeft. God geeft aan die ziel zijn heilige geest. Die proeft iets van de heiligheid en de schoonheid van God en zijn karakter en zijn goede tierenheid enzovoort. Maar die ontdekt dat die steeds een oude natuur heeft. En dat brengt een strijd, een botsing. De oude ik. De Bijbel noemt het soms het vlees. En dat oorlog, die strijd, dat kent een christen en soms heel intensief. Verlangen, soms zelfs om te zondigen, maar toch een besef, het is toch niet goed. En dat wrijft. Maar dat is de derde vijand, de oude ik, het vlees. En wat wil de Satan doen? Onze eerste uitwendige vijand. Wel, hij wil hinderen dat mensen de waarheid horen over de Heere Jezus. En over zichzelf. Hij wil dat gewoon hinderen. Mensen die de Heere Jezus negeren, worden meestal gewoon door de Satan met rust gelaten. Hij heeft geen belang daaraan om verandering in hun leven te zien. Zo is dat. En de Satan wil ook christenen aanvallen. En hij wil hen interesseren voor dingen zoals amusement en entertainment en vleeselijke lusten. Zodat ze minder oog hebben voor de dingen van God. Wat bedoel ik met de dingen van God? Wel, de dingen die God geopenbaard heeft in zijn woord.
over zijn karakter, over zijn plan met de wereld, over zijn verlossing, al die dingen. Hoe bereiken wij God? Hoe komen wij tot hem? Nou, we doen het in de naam van de Heere Jezus, maar wij openen zijn openbaring. We openen zijn woord. Nou, iemand die luistert naar allerlei vleeselijke neigingen en lusten, krijgt dan minder verlangen, minder neiging om tot God te gaan. De Bijbel wordt minder aantrekkelijk. Gebed, het uitstoten van de ziel tot God, dat wordt minder aantrekkelijk. Wordt meer een grotere strijd. De kerk wordt minder aantrekkelijk door iemand die naar de Satan luistert en die voedsel geeft aan allerlei vleeselijke lusten. Dat is de vijand die ons wil zo aanvallen. En de koning van Syrië, hij wilde Gods volk hier gaan aanvallen. Hij wilde hen ook doen afdwalen van de dingen van God. Nu, mijn tweede punt, ik wil iets zeggen hier over het effect, over het vrees dat de actie van de koning van Syrië teweeggebracht heeft. In vers 15 lezen wij over een dienaar van de man Gods, namelijk Elisa. Elisa had een nieuwe dienstknecht. We hebben in vorige hoofdstukken over een zekere Gehazi gelezen. Die was dienstknecht van Elisa. Maar na het genezen van Naaman de Syriër, is Gehazi eigenlijk, is melaatse geworden vanwege zijn eigen zonde. Dus hij moest in afzondering leven. Dus deze dienaar, kunnen wij vermoeden, was jong en onervaren. En hij stond vroeg op. Misschien was dat zijn gewoonte, dat weten we niet, dat staat niet daar. Maar hij stond vroeg op in vers 15 en hij ging naar buiten. En zie, een leger met paarden en strijdwagens omringde de stad. Dus er staat niet bij hoeveel paarden en hoeveel strijdwagens, maar genoeg om de stad van Dothan te omringen. Dus een groot aantal. En dat zag die dienstknecht. En zijn reactie was, en hij werd bang. Hij zei tegen Elisa: ach, mijn heer, wat moeten we doen? Gewoon een voorbeeld van angstig zijn, van vrees. Nu, we zouden heel veel over vrees kunnen zeggen, maar vrees of angst, dat heeft echt een verlammende effect. Verlammende uitwerking. Stoort de slaap, verlamt de zintuigen. Angst is het tegenovergestelde van de liefde. De apostel Johannes schrijft dat de volmaakte liefde drijft de angst uit. 1 Johannes 4, vers 18. Vrees, angst, het is een vreselijke iets. Maakt mensen kapot. Stoort relaties, stoort gezinnen, stoort gemeenschappen. Heeft een verlammende uitwerking. Maar die dienaar van Elisa, die was bang op dat ogenblik. Angstig. Hij zag geen uitweg. We zijn omringd, dit grote leger, wat gaan we nu doen? Nu zit ook een geestelijke les hierin. Die dienaar van Elisa, hij was bezig met de dingen die zichtbaar waren, tastbaar en rechtstreeks. Wat hij zag, wat hij kon zien, wat hij zelf besefte. Te veel aandacht voor de zichtbare dingen, de tastbare dingen, de rechtstreekse dingen. Te veel aandacht
En dat leidt tot angst. En dan komen allerlei gedachten in de hoofd. Wat gaan we nu doen? Hoe gaan we dit oplossen? Hoe komen we hier eruit? Wat ontbrak hier? Aandacht voor de dingen die onzichtbaar zijn, ontastbaar en onrechtstreeks. Die worden vergeten natuurlijk. Noem een aantal zaken hier. Ja, God. Ja, God is onzichtbaar, niemand heeft hem gezien. Maar hij wordt hier buiten spel gezet. In het denken van die dienstknecht van Elise. En ja, het zijn 3 personen in de Godheid, dat lezen we in de Bijbel. Vader, Zoon en Heilige Geest. Ja, blijkbaar hier buiten spel gezet. En dan al de hemelse wezens, al de engelen, al de geesten, die in dienst van de Heer staan en die de Heer gebruikt. En gebruikt is soms engelen om mensen aan te raken, om een bemoediging te zijn voor ons. We spreken soms over een reddende engel. En natuurlijk de verklaring is, ja, misschien heeft God wel een engel gebruikt om iemand op uw pad te sturen toen u in nood was in een bepaalde situatie en het werd opgelost. En we spreken over een reddende engel. Maar God heeft een leger van reddende engelen. En zij doen ook wat zij moeten. In de oorlog als zij moeten vechten, ja, kan God die zo gebruiken om te vechten. En als iemand verdriet heeft, dan kan God een engel gebruiken om troost te brengen. En als iemand een woord van raad nodig, die voor een moeilijke beslissing staat, kan God een engel sturen om een woord van goede raad te geven. En ook door middel van mensen. Wat in de meeste gevallen ook zo is. Maar angst, vrees, niet te onderschatten. Het is niet voor niets dat God zo vaak iets daarover vertelt in de Bijbel. Ook in deze tekst van morgen. Hoeveel keer in de Bijbel zegt God iets zoals vrees niet, wees niet bang of wees niet bevreesd? De precieze uitdrukking dat kan variëren volgens Bijbelvertalingen. Maar hoeveel keer? Wel, het antwoord is 365. En dat is een interessant aantal, hè? 365, wat denken wij daaraan direct? Wel, we denken aan aantal dagen in een gewoon jaar. Soms 366, dat weten wij om de 4 jaar. Maar meestal heeft een jaar 365 dagen. Dus we kunnen zeggen dat God dat gezegd heeft 365 keer, gemiddeld 1 keer dan voor iedere dag. Nu, ik zeg dit met alle eerbied. God is absoluut niet dom. Als hij iets 365 keer wil zeggen, er is een heel goede reden daarvoor. Hij weet dat het noodzakelijk is. We kennen allemaal mensen die soms dingen vertellen. Ik kende iemand jaren geleden, hij vertelde dezelfde grapje, 5, 6 keer over een aantal weken. En iedereen had het gehoord intussen, het werd gewoon vervelend op een duur. We weten allemaal waarschijnlijk zulke mensen, ze vertellen hetzelfde. Soms in verdrietige omstandigheden, omdat ze aan het dementeren zijn. En ja, ik ben ook soms op bezoek geweest bij oudere christenen aan het dementeren. Ja, om de 10 minuten vragen ze mijn naam en zulke dingen. Of werd gevraagd, hoe is het met je moeder? Ja, mijn moeder is jaren geleden overleden. En dat heb ik ook vaak verteld aan de persoon. Die had het gewoon vergeten. Maar om welke reden dan ook, welke omstandigheden dan ook, soms is dat echt vervelend. Oh, die vertelt altijd dezelfde.
Ja, predikanten kunnen ook vervelend zijn. Hetzelfde onderwerp iedere week. Dat gebeurt. En er zijn predikanten, ja, en ze pakken allerlei verschillende teksten. Ze komen altijd terug naar hun stokpaardje. Ja, het gebeurt en dat kan soms vervelend zijn. Er is zoveel variatie in de Bijbel. Maar terug naar God te komen. Als God 365 keer iets zegt, dan weet hij precies goed dat het noodzakelijk is. Hij weet perfect dat wij de neiging hebben om angstig te zijn. Om bang te zijn. Bevreesd te worden. Hij weet het. Hij weet dat zulke woorden en herinneringen noodzakelijk zijn. En hij wil niet dat zijn kinderen bang zijn. En wat is dan de oplossing? Wel, dat brengt mij tot mijn derde punt en laatste punt van morgen. Ja, de verlossing. Vanaf vers 16 lezen wij over het antwoord van Elise. Hij zei, ja, opnieuw in Gods woord, wees niet bevreesd. Want die bij ons zijn meer dan die bij hen zijn. Nu, de Heere brengt verlossing door middel van zijn volk. In de recente geschiedenis van Israël had God een andere profeet op een machtige manier gebruikt. Ik heb het over Elia. Elia, een prachtige naam. God is de Heere, dat is de betekenis. Elia, en Elise was ook zijn dienstknecht voor een tijd. Elia was anders dan Elise. Elia was een heftige man. Hij zei direct springen en vertellen mensen hoe het is. Heftig, sterk, krachtig. Hey, help daarmee. Dat soort karakter, je weet het. Elise was anders. Elise kunnen wij meer beschrijven als een bruggenbouwer. Iemand die relaties wilde opbouwen en versterken. Verzoening als je wilt. Elia deed dat, God gebruikte hem daarvoor. Maar Elia was gewoon een andere karakter, hij was heftig. Elia was iets zachtere qua karakter. Ja, Elise, dat betekent God is redding, verlossing. Maar zoals alle seizoenen noodzakelijk zijn, de winterstormen, hebben we die niet graag, maar ja, die zijn nodig. En de zonneschijn in de zomer, dat is ook nodig. En God gebruikt ook verschillende karakters met verschillende eigenschappen en verschillende sterktepunten, verschillende zwaktes. En hij gebruikt introverten en extroverten en hij gebruikt mensen die misschien een beetje luidruchtig overkomen, maar hij gebruikt ook verlegen mensen in verschillende omstandigheden. Elia en Elise waren andere karakters, maar ze werden alle twee gebruikt op een machtige manier. Ik probeer voor te stellen, was Elia in deze tekst en niet Elise? Ik heb een sterk vermoeden, het antwoord zou anders geweest zijn. Hey Elise, we kunnen het bijna hier zeggen, wees niet bevreesd. En ik vertel je waarom. Er zijn meer op onze kant dan die voor hun zijn, ja. Probeer het met hem te redeneren. Ik denk Elia zou hem gewoon heftig gepakt. Oh, come on, waar is je geloof, man? De Heer is zoveel sterker. Elise deed dat niet. Elise deelt het woord van God. Hij vertelt hem, ja, wees niet bevreesd. Ik heb al verteld, 365 keer in de Bijbel komt dat voor. Gemiddeld 1 keer per dag. En de Heere weet dat zulke woorden noodzakelijk zijn. Hij wil niet dat zijn kinderen bang zijn. Nu de Bijbel spreekt over een gezonde soort vrees, de vrezen des Heeren, dat wel. Dat kunnen we
beter eerbied noemen of ontzag. Het gaat niet om bang zijn voor God. Dus mensen die in opstand tegenover God, die moeten bang voor God zijn. Maar de Heere wil eerbied van mensen hebben en een gezonde vrees. Dat we wel. Maar wees niet bevreesd. Die zijn niet de woorden van een ongelovige optimist. Er zijn mensen die gewoon geboren optimisten zijn en zeggen, oh, het komt wel goed. Oh, alles gaat fijn zijn. Misschien moet iemand naar het ziekenhuis voor een operatie en zo. Oh, het komt wel goed. Maak je geen zorgen. Maar daar houdt het op. Ja, hoe weet je dat? Hoe weet je dat het goed gaat komen? En iemand die een ongeluk kreeg. Oh, je gaat herstellen, komt wel goed. Ja, hoe weet je? Dit is veel meer in deze tekst dan dat soort optimisme. Er zijn ongelovige optimisten. Maar hun optimisme heeft eigenlijk geen basis. Wat Elise zegt, het had een basis. Wat was die basis? Oké, Elise, je zegt tot een wees niet bevreesd. Ja, waarom dan? Waarom? Wel, het tweede gedeelte van die zin is precies zo belangrijk als het eerste. Waarom niet dan? Wel, want die bij ons zijn meer dan die bij hen zijn. Kortom gezegd, wij zitten in de meerderheid. Jawel, dat ziet u niet, maar het is zo. En straks ging jij het ook zien, ja. Kom straks terug naar dat punt. Maar Elise, hij deelde hier Gods woord. En dat tweede gedeelte daarvan, vers 16, is precies zo belangrijk als het eerste gedeelte. Wees niet bevreesd. Jawel, en wat is de basis daarvan? We zitten in de meerderheid. En wij moeten ook beseffen. Wij hebben het ook nodig te beseffen. Als wij bij de Heere horen, zitten wij in de meerderheid. Paulus schrijft aan de Romeinen, als God voor ons is, wie kan tegen ons zijn? Nu, de betekenis van die tekst is, als God ons vrijgesproken heeft, wie zal ons schuldig verklaren? En mensen proberen het. Christenen aan te vallen, te beschuldigen. En wij weten, we zijn niet volmaakt. We hebben onze zonden en tekortkomingen, dat weten wij. En we worstelen daarmee. Maar als God ons vrijgesproken heeft, zo zijn wij vrij. Punt uit, einde van het verhaal, als dat zo is. Denk aan God, denk aan de Vader, denk aan de Zoon, denk aan de Heilige Geest. Denk aan zijn leger, denk aan al zijn engelen die hem dienen. Die hij soms stuurt en gebruikt. We beseffen het meestal niet, maar de Bijbel spreekt ook daarover. En zie de verandering van iemand die dit beseft. Elise hier. Elise. Er is geen aanwijzing hier in deze tekst dat Elise bang was. Je zou denken dat hij reden genoeg zou hebben. Grote leger omsingelde de stad van Dothan op de heuvel. Elise, het lijkt dat hij kalm was. Rustig, niet bezorgd. Ik kan me voorstellen, het was geen man met een grote mond, hoewel hij profeet was. Maar wat hij vertelde hij.
Hij straalde kalmte uit door zijn vertrouwen op de Heer. Maar zie welke effect dat heeft op anderen die dat beseffen. Wat schreef koning David in Psalm 3 en vers 7. Ik lees even voor. Ik vrees niet voor 10.000 van het volk die zich aan alle kanten tegen mij 10.000, hoeveel is dat? Duizenden, meer dan 10.000. 10.000. En koning David, en ik vrees niet voor hem. En u stelt, en hoe kan dat? Hij besefte dat hij in die meerderheid was. Als God bij mij is, heb ik geen vrees voor 10.000. En wat schreef hij ook? Koning David, Psalm 27. En een beetje verder, vers 3. Al belegerde mij een leger, mijn hart zou niet vrezen. Al brak er een oorlog tegen mij uit, toch vertrouw ik hierop. Dat is in dezelfde geest van wat Paulus schreef aan de Romeinen. Als God voor ons is, wie zal tegen ons zijn? En in dezelfde geest van de apostel Johannes, en ja, ik moet een beetje doorhaasten, ik zie de tijd gaat weg. 1 Johannes 4, vers 4. Hij schreef, lieve kinderen, u bent uit God, wederom geboren, dat wil zeggen. En u hebt hen overwonnen, want hij die in u is groter dan hij die in de wereld is. Hij heeft het over de Heilige Geest in die tekst. Maar dat is in dezelfde geest. De apostel Johannes, hij beseft het. Ik sta in de meerderheid met al mijn broeders en mijn zusters. Dat is wat Elise zei. Wees niet bevreesd. Het had een basis, er waren goede redenen. Hij was geen gewoon zomaar een optimist. Maar Elise, hij deed veel meer dan dat. Hij bad ook. Elise, hij bidt. En we lezen over 3 gebeden in deze tekst. En het is interessant om te merken wat Elise niet zegt in zijn gebed. Soms leren wij meer van wat mensen niet zeggen dan wat ze wel zeggen. Ik heb een ervaring gehad jaren geleden. Het was in Engeland, een broeder in de Heer. Hij bedankte mij voor een gesprek die wij gehad hebben. En hij zei, en het was wat je niet zei, wat mij zo bemoedigd heeft. En ja, ik wist niet precies waarover hij het had. Het was een beetje vaag en kwam niet gemakkelijk op zijn woorden. Maar blijkbaar op dat moment was dat een bemoediging voor hem. Maar zie hier wat Elise niet zegt. Hij bidt niet dat de vijand wordt weggenomen. O Heer, dat leger aan de Heer, sturen weg alsjeblieft. Dat bidt hij niet. En hij bidt niet dat de angst van de dienaar weggaat. Dat is misschien een beetje verrassend. Ik kom straks terug op dat punt, maar daarvoor bidt hij niet. Geestelijke les daar, hè? Soms zitten wij in de problemen en de neiging, oh Heer, neem dat probleem weg. We zouden beter eigenlijk om iets anders bidden. Heer, geef mij meer vertrouwen. Als u met angst worstelt, bent u geneigd misschien om te bidden, oh Heer, neem de angst weg. Maar de Heer wil u meer vertrouwen geven. Meer vertrouwen in hem. Zijn wezen, zijn macht enzovoort. Wel, wat bidt Elise wel? Wel, hij bidt dat de Heer de ogen opent voor de waarheid. En Elise bad en zei, Heere, vers 17, open toch zijn ogen zodat hij ziet.
open zijn ogen. Hij bidt dat de waarheid mag gezien worden, beseft worden. Dat het een effect, een uitwerking zal hebben. Meer vertrouwen. En de Heere deed het ook. Heeft dat gebed geantwoord. En de Heere opende de ogen van de knecht, zodat hij zag en zie, de berg was vol paarden en strijdwagens van vuur. Nu zag hij het. De heuvel, de bergen is vol met strijdwagens en paarden van de Heere. En ze zijn vurig ook. Veel brandstof mee. Joepie, we zijn in de midden. Nu ziet hij het. Nu is het doorgedrongen. Nu snapt hij het. Maar dat wil de Heere doen. We hebben ook vanmorgen uit Marcus Evangelie hoofdstuk 9 gelezen. Een man, hij bracht zijn zieke jongens naar de discipelen en die jongen had een geest en de discipelen konden het niet uitdrijven en de Heere Jezus kwam en de vader van die jongen vertelde wat dat probleem was. En op een bepaald ogenblik zegt de Heer, alles is mogelijk voor hen die geloven. En de man, de vader van die jongen, hij zei iets heel opvallend. Heer, ik geloof, kom mijn ongeloof tegemoet. Heeft u ooit dat gevoel gehad? Ja, ik geloof dat God kan. Maar zal hij? Wil hij? Ik geloof, kom mijn ongeloof tegemoet. Dat is een heel interessante en eerlijke opmerking. Elise, zijn gebed voor zijn dienst, Heere, open zijn ogen dat hij mag zien. En hij zag. En dan tegenovergestelde, wat bidt hij? Wel, hij bidt, maak de vijand blind. Ja, beetje verder. Ik ben even mijn plaats kwijt, vers 18. Toen de Syriërs na hem afdaalden, dachten ze, we hebben Elise nu, we gaan hem pakken. Bad Elise tot de Heer en zei, sla dit volk toch met blindheid. En hij sloeg hen met blindheid overeenkomstig het woord van Elise. En Elise leidde hen ergens anders naartoe, dus ik geloof het was meer verwarring dan een absolute letterlijke blindheid. Waren ze volledig blind en niets konden zien. Ik weet niet echt hoe ze hem konden volgen naar Samaria, waar ze naartoe gingen. Maar ja, dat is gewoon een discussiepunt. Maar de Heere stuurde een enorme grote verwarring. Geestelijke blindheid. Ze konden niet zien. En wat deed Elise nog? Hij nam actie. Vers 19 is moeilijk. Moeten we eerlijk toegeven. Een man Gods, een heel volwassen man Gods. Eigenlijk vertelde hij hier een leugen. Dit is de weg niet en dit is de stad niet. Ja, het was wel eigenlijk. Wat moeten we daarop zeggen? En er zijn zulke gevallen in de Bijbel. Hier hebben wij echt een volwassen, geestelijk man Gods. En wel, de Bijbel is altijd heel realistisch. En is een erkenning, ja, God is waarheid en hij haat leugens en hij haat bedrog. Toch in een zondige en gevallene wereld staan we soms in situaties waar we enkel 2 keuzes hebben en alle 2 zijn zondig. We moeten dan het minste kwaad kiezen. Wat zou er gebeurd hebben als Elise dat niet gezegd had? Als zij hem gewoon liet gevangen nemen? Wel, dat weten we niet natuurlijk. Maar de oplossing zoals het afgelopen was, het kwam tot verzoening tussen die 2 volkeren. Anders zou er iets veel erger
geweest zijn. En er zijn morele en ethische kwesties in deze wereld. Soms staan we voor keuzes. We kunnen eigenlijk geen goede keuze maken. We moeten gewoon de beste van de twee nemen. Ook is God ook niet blij mee. Dat is moeilijk, maar stof om na te denken. Afgeronden, Elise bevordert de verzoening. Koning Joram van Israël nu, hij vraagt, wat moet ik doen met deze gevangenen? Zal ik hen doden? Zal ik hen doden, mijn vader? We zien eigenlijk de koning van Israël had grote respect voor Elise. Noemde hem mijn vader. Maar Elise zei, nee, doe het niet. Zorg voor hen, geef hen brood, geef hen voedsel en stuur hen dan naar huis. En dat deden ze. En En ze kwamen dan niet meer terug. De benden van de Syriërs kwamen niet meer in het land Israël terug. Nu, ik begon met de samenvatting van deze bood. De Heere omringt zijn volk. En deze tekst is maar een klein voorbeeld daarvan. Er zijn talloze andere voorbeelden in de Bijbel. Een heel belangrijk gebed tot de soevereine Heere. Open de ogen, o soevereine Heere. Open de ogen van ongelovigen om de waarheid te kunnen zien. Over u, over hun ziel, over hun eeuwige bestemming. Voor christenen die een grotere visie op de Heere nodig hebben, meer te zien van zijn grootheid, zijn soevereiniteit. Open de ogen, o soevereine Heere. We kunnen dat ook een persoonlijk gebed maken. Open mijn ogen, o soevereine Heere. Wel, mogen de Heer ons ogen geven om te zien. Laat ons bidden. Heere God in de hemel, we danken u voor dit gedeelte van uw woord en al de waarheid die daarin staat. Heere, u heeft uzelf geopenbaard. En zo leren wij, u wilt met ons spreken en tot ons spreken. Heere, geef ons open oren naar uw stem. En een bereidwilligheid en een vastbeslotenheid om naar u te luisteren, u te gehoorzamen. Heere, geef ons ogen om te zien. Open onze ogen. Dat wij steeds meer van u mogen zien, o soevereine Heere. Dat we steeds meer mogen beseffen, o de Heere Jezus Christus, die voor zondaren zoals ons stierf. Dat we meer van de machtige werking van uw Heilige Geest, de troosten in ons leven, mogen proeven. Heere, kom ons tegemoet, verheerlijk uw naam. Bouw uw koninkrijk ook in ons, o Heere, ook in onze kerkgemeenschap. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen. Even het woord dan terug aan broeder Willy voor de rest van onze dienst.